Je steen ze waar ze naar? Ja, hier moet ze staan. Ze zijn net voorrond, denk ik. Wat maar een bind zijn. Ja, we gaan even naar binnen daar. Nou, er zijn in principe drie afdelingen, drie soorten eigenlijk. We hebben één, de dino's die wel bewegen, een gloedmeisje. Maar we staan net op zittenkist en we staan net op riedenkist. Dan hebben we nog dino's, we staan plaatsen in de kist. Ik is echt op rieden. Die dingen rieden dus echt, ik is met vooruit, achteruit rieden. Er zit een integreerde accu zit erin. En dan hebben we nog dino's, ja, dat is meer als ride-on dino's. Die is op rieden. Er zit een zadeltje bovenop. Er zijn machines met munt inworp. Ja, die stoel deel zet eigenlijk om centen te verzinnen. En dit is echt op rieden. Kijk dus in de supermarkt, maar dan in grut. Ja, in real life. De echte grutte werk, ja. Dus, nou, de prongstukjes zijn al heel mooi, maar dit is de allergrootste. Hoe groot is hij? Deze had een lengte van 8 meter ongeveer. Nou, dan zijn hij een 2,5 meter grut ongeveer. Dat zult ze niet echt ongeveer wijzen, ja, klopt. Ja, in ieder geval er net door is rennen. Dat past ook net in deze los, denk ik. Rennen, dat hij Nee. niet ken. Nee, dan komt er natuurlijk naar achterna, dat mag we net hebben.